wonen toen de tijd op het kerkhof, in de oude toren. Daar is Erasmus gemaakt. En ik heb hem toen hij klaar was, op de dijk gezet, turend over de uiterwaarden. Want de uiterwaarden waren toen voor mij de Elyseese velden. En in diezelfde uiterwaarden heb ik later Adelheid ook ontmoet. Toen kwamen ze vanuit de Universiteit Nijmegen, kwamen een aantal mensen en vragen of zij Erasmus naar Nijmegen kon komen. En zij wilden hem eigenlijk graag als een afscheidscadeau geven aan de twee oprichters van de Nijmeegse Universiteit. Dat waren twee professoren en die namen afscheid. En symbolisch is Erasmus eigenlijk hun afscheidscadeau. Nou, je was toen nog geen kunstenaar. Nee. Ik was onderwijzer. En pas 5 jaar daarna, na Erasmus, heb ik besloten om mijn hart te volgen. Ja, dat was een überraschende Erfahrung. Am Ende 1964. Ich hätte damals zwei Skulpturen gemacht. Ein Urvater, symbolisch ein Urvater und Urmutter. Und die zwei Skulpturen, die twee beelden stonden daar. En daar heb ik in de kerstnacht doorgebracht tussen die twee beelden. En toen het de volgende morgen licht werd, besloten om mijn hart te volgen. We hebben elkaar in 1965, in het jaar ook dus dat ik eigenlijk besloten had om vrij kunstenaar te worden, mijn hart te volgen, heb ik Adelheid ontmoet. En ik deed tuinarchitectuur, iets heel anders dus dan onderwijzen. Maar inmiddels was ik dus al bezig met beelden. En wat mij eigenlijk het meest fascineerde, dat was eigenlijk dat hij bij alles vragen stelde. Van wat is de zin van het leven en hoe geef ik dat leven vorm? Terwijl ik juist echt een soort aarde was en dacht van, nou, je pakt het gewoon met twee handen. Dat is wat het leven heeft. Dus dat waren eigenlijk de eerste hele sprankelende ontmoetingen die... Het was voor mij een enorme verrassing dat ik iemand ontmoette die leefde, die er gewoon was. En helemaal niet die al die vragen stelde die ik stelde. Nee, de verrassing was dat ze zo spontaan op alles reageerde en direct eigenlijk een antwoord had op dingen. Enfin, levensvreugde straalde ze uit. En dat was ook... Ik was eigenlijk altijd maar op zoek. En dan denken, wat is, hoe moet ik nou leven? Hoe geef ik dit leven nou vorm? Enfin, compleet, een openbaring voor mij toen ik haar ontmoette. Huub had dat kasteel gekraakt. Dat woord bestond toen nog niet, maar dat was wel zo. En dus die woonde daar net. En ik ben daarbij ingetrokken, dus wij hoefden ook geen huur te betalen. En dat verhuurden we ook nog onder, dus dat mocht natuurlijk helemaal niet, maar we deden het wel. En daar leefden we van. En van af en toe iets verkopen en af en toe een beetje dit en af en toe een beetje dat. Maar wij hebben daar nooit over nagedacht. Nee, het leven, wat wij samen deelden was juist het avontuur aangaan. Ja. Het leven zien eigenlijk als een soort, als een reis, als een ontdekkingsreis in je mens zijn.
Dat was het voor ons. Ja. Dus wij starten eigenlijk heel onbevangen, los van alle regels en alles. Ja, waar stonden wij eigenlijk heel, heel onbevangen in de realiteit. Ja, dat, ga jij het antwoorden? Nee. Dat is een proces. Wij hebben nu op de websites, staat overal dus Huub en Adelheid, ook bij de foto's. Maar de plaquettes, daar zit een kostenplaatje aan. Dus als dat gewijzigd moet worden, dat is net als in Kleef, bij de Klevermunk, daar staat dus nog Huub. En dat is niet zomaar weggepoetst. En dat vinden wij zelf natuurlijk wel jammer, maar van de andere kant, je kan de geschiedenis nooit helemaal herschrijven. Je kan hem wel redirecten, hoe zeg je dat? Je kan hem wel helpen om hem in zijn waarheid terug te brengen, maar je kan het nooit helemaal weghalen. En ik denk ook dat wij dat, ja, dat is een stuk acceptatie. En daar waar we kunnen, gaan we het omdraaien. Ik was 17 toen ik Huub ontmoette. En Huub was 33 en was al beeldend kunstenaar. Daar had hij eigenlijk net, wat hij vertelde, voor gekozen. Dus ik vond het zo normaal dat ik eigenlijk dacht voor hem. Hij was weliswaar heel... een geweldige filosoof, maar hij had moeite om de dingen neer te zetten, om ze te visualiseren. En ik was daar heel goed in. Alleen dat was ik mezelf niet eens bewust. Die dingen gebeurden gewoon. En daar hadden we eigenlijk allebei vrede mee, totdat ik natuurlijk heel langzaam terugkijkend dacht van, hey, dat is toch een beetje vreemd. En dan ga je een proces in. Zo simpel is dat. Niks meer en niks minder. En dat heeft tijd nodig. En die tijd hebben we er ook over gedaan. En ik denk dat dat bij ons past. Dat is een proces tussen twee mensen. Wat eigenlijk vind ik zelf heel erg de moeite waard is. En ook een voorbeeld is. Misschien wel voor heel veel anderen. Om die dingen te laten gebeuren. Wij zijn er eigenlijk wel trots op dat we dat hebben laten gebeuren. Nee, hij vroeg, waarom zijn jullie niet eerder met Huub en Adelheid gekomen? En ik vertelde dus dat een proces is. Ja, dat is echt een proces. Ja, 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 ja. Hij zegt eigenlijk van, eerst was het altijd Huub. Ja. Jij moest dus ook aan jezelf werken om dat proces te zetten. Ja, dat is ook voor mij een proces natuurlijk geweest. En dat is nou het wonderlijke. Het was gewoon zo. Ik was naar buiten het gezicht, maar de werkelijkheid was dat... onze keukentafel, hè? Onze keuken, dat was onze cockpit. En daar ontwierpen we al. En daar werd, daar, ja, ja, daar werd, en, maar dat blijkt ook wel, ons werk is heel conceptueel, dus dat was altijd, toch een spel tussen Adelheid en mij. En dat was het fijne van, daar was, toen ik Adelheid ook tegenkwam, wat ik straks al zei, was een openbaring. Bij mij... Ik kan moeilijk beslissen, ik blijf altijd twijfelen en aan het zoeken naar de meest. Maar zij is de voeten op aarde. En zegt we zeggen wel vaak, Huub de filosoof en ik de aarde. Ja. Dat is wel een hele mooie combi, omdat je hebt niet zoveel combi's, wat je net al zei, hè, duo's. Dus dat is dus eigenlijk, en toch heb je het nooit zelf bedacht, zoiets groeit. Ja, dat gebeurt. Ons nooit bedacht van wij gaan dat samen doen of zo. Nee. Want dan was dat ook wel anders gelopen. Die dingen, ja, dat ging zo. Oh, oft. Natuurlijk, wie jeder ander. Oft haben wir gestritten, aber nicht nur
voor dat men liggen ontwerp liggen. Ja, en dan ook karakterologisch. Ja, ook karakterologisch, ja. Als wij een... Wij zijn, ja, inderdaad. Ja. Adelheid is Adelheid en ik ben Huub. Ja. Ik ben heel energiek en heel expressief en heel... En Huub is altijd heel... Heel primair. Ja, en ik heel primair. En Huub is altijd heel rustig en teruggetrokken. Dus meer van de monnik uit. En dus dat is wel een mooie metafoor. Doordat we samen waren, kreeg dat ook letterlijk vorm op tafel. En dat was toch wat we uiteindelijk wilden, dat je de beelden op de aarde neerzet. Ja, en dat gaf betekenis. Kijk, wij wilden betekenis geven aan ons leven. En dat was wat ons verbond, dat spanningsveld, hier te zijn. Ja, ik zou maar zeggen, de Huub was een sterk filosofisch. Hè? Dat is heel, Huub was heel filosofisch. Ik moet eraan denken dat we het in Nederland doen. En ik dus helemaal niet, maar ik zag alleen dat er niet genoeg gebeurde. En dan stelde ik van alles voor. En zo kwam er iets op gang waar we over gingen praten. En daar groeide dan een idee uit. Een heel concept... We waren eigenlijk best wel conceptueel ingesteld. En misschien hoort daar ook niet echt een gezicht bij. Dus we hadden zoiets... Daarbij was hij toen heel sterk met Engel aan zich bezig. De Engel eigenlijk die dat mannelijke, vrouwelijke, waar hij eigenlijk ook mee struggelde. Van eigenlijk het mens zijn. Waarom is een man vrouw, hè? Waarom niet gewoon spreken we over mens? En dat vond ik ook wel fascinerend. En daar ontstond dus die engelenkring uit. Dan moet je wel denken, het was wel de 60, 70 jaren. Het was echt een environment, kleur, geluid, licht. Feest. Een feest. Het moest overal heen. Reizend environment. Totdat het op een dag kapot terugkwam. En dingen moeten dan ook, denk ik, zo zijn. Want dat gaf dus... Eigenlijk een turning point naar een hele nieuwe stap in ons samen zijn. Oh ja, soms is het toeval, een ontmoeting, geeft richting aan iets wat je zelf nooit bedacht had. Wij verhuurden kamers aan een man en die zag ons werk en die zei, ik betaal het eerste beeld, dat gaat van staal worden en heel groot. Dus zeggen jullie het maar. Ja, het was zo, ja, het was eigenlijk zo. Ons eerste gezamenlijk project was polyester. En dat project kwam vernield terug. En toen zochten wij natuurlijk naar een materiaal wat eigenlijk, bestendig was. Want toen de tijd werden veel kunstwerken vernield of beklad. Dachten wij al over staal en toen lazen wij over een staalsoort die heel bijzonder was, namelijk kortenstaal. De bijzondere eigenschap van dat staal was dat de roeslaag die het vormt de beschermlaag was. En bovendien had dat staal... kleur van de aarde. De kleur van de aarde, dus dat fascineerde ons. Want na het debacle van de Engelenkring waren we eigenlijk helemaal teruggegaan naar moeder aarde, letterlijk en figuurlijk. Wij waren aan het zaaien en aan het poten en we verwonderden ons zo over hoe dat leven zich eigenlijk manifesteerde en hoe daar die drang in zich zit om te ontplooien. En toen zei Adelheid, zullen we die proces eens vast gaan leggen? Zo simpel. Ja. Zo simpel. Niet en dat was een, en dat was, nou, dat was eigenlijk, toen ze dat zei, toen zijn we daar enthousiast aan begonnen. En dan moet ik erbij zeggen, eigenlijk was het toen eerst allemaal in brons. Allemaal ja, dus we hebben kleine... het eerst, nee, ja. We zijn begonnen om het inderdaad in brons vast te leggen. Maar het fascineerde zo, dat spel, dat we inderdaad naar monumentaliteit. En zodoende kwamen we... Ik denk ook, onze kracht... Echt, de grote kracht ligt wel in monumentaal werk. Ja. Om even terug te komen op dat zaaien. Hè, wat we toen eigenlijk dus gewoon letterlijk zaaiden. En dan zag je die kleine kiemplantjes opkomen. En Huub wees er al naar. En eigenlijk
is dit dat ook. Dat was eigenlijk net of er iets wakker werd. Iets wat, dat moest ook nog een groeiproces door. Maar langzaam maar zeker werd dat eigenlijk de grote metafoor voor ons denken. Eigenlijk in alles wat je hier rondom je ziet, kun je dat terugleiden tot dat kiemplantje. He? Hoe je het ook draait of keert. Want dat werd de grote leidraad. Ja. Ja. Opengaan. Ja. Dat, dit gebaar eigenlijk. Dat is ja. de kern eigenlijk van ons werk. Ja. En, nou ja. Ja, dat is het. En dat werd heel belangrijk. Dus daar hebben we toen projecten mee gemaakt. Maar dat zag je ook in alles terug. Dat werden eigenlijk planten. Maar de plant was niet zozeer bedoeld als de plant. Maar veel meer als de mens. Het was een metafoor voor de mens. En inderdaad wat Huub zegt, die openging. Vanuit het donker, hè, uit de aarde naar het licht. En ja, dat wil toch ieder mens wil eigenlijk worden wie die in diepste wezen is. En ja, dat was eigenlijk de boodschap. Precies. Het wonderlijke is eigenlijk dat we ons langzamerhand bewust werden eigenlijk dat ieder mens, in ieder mens herhaalt zich de hele evolutie op een unieke manier. Dus je kreeg eigenlijk een heel nieuw perspectief in je mens zijn. Want ja, het is toch fantastisch dat je voelt dat jij deel bent van die schepping. En dat alles met alles verbonden is. En dat alles, de hele schepping erop gericht is om open te gaan. Nogmaals. Nee, maar het grote voordeel van dat staal was dat het de aardkleur had. Dus heel, daarom, je ziet ook hoe natuurlijk eigenlijk die uitstraling is. En dan heb je helemaal niet het idee dat het een dood materiaal is. En die monumentaliteit kun je niet zo makkelijk treffen met brons of een ander materiaal. Dus voor ons was dit echt, wij maken ook in RWS allerhande materialen en ook de stoelen worden nog steeds in polyester gemaakt. Maar alles wat in privétuinen staat. Zo. Want voor buiten is dat dus niet hufteproof. Maar ons hart gaat toch wel heel sterk naar het Cortenstaal. Het is echt toch een heel bijzonder staal. En heeft een hele lange levensduur. Dat is natuurlijk op zich heel bijzonder. Maar dat heeft brons ook. Je hoopt toch als kunstenaar dat het werk wat jij daaraan, dat het zijn zeggingskracht, dat het zeggingskracht heeft. Het werk is natuurlijk een kunstwerk, komt uit het gebied van waar de mens zichzelf overstijgt. Het is een vertaling van een gevoel wat heel diep in jezelf verborgen is en wat een enorme verbinding geeft eigenlijk aan mensen onderling en aan je verbondenheid met de schepping en met de bedoeling van die schepping. Dus ons werk is eigenlijk, we hopen dat door de vorm die het heeft, dat iemand iets van zichzelf herkent en namelijk dat streven waarin hij herkent die extra dimensie die boven zijn dagelijkse bestaan. Misschien zou je moeten zeggen van de quantum art is eigenlijk ook de bewustwording dat je deel bent van het grote geheel. Dat je als mens eigenlijk het intrinsieke verlangen om te worden tot wie je in diepste wezen bent. Maar ook dat gekoppeld aan de idee of eigenlijk de bewustwording dat je onderdeel bent van het grote geheel. En dus ook verantwoordelijk bent voor alles wat er op die aarde gebeurt. Dat is wat wij heel veel missen natuurlijk. Dat je
En dat je een schepper, ja. Dat eigenlijk de uitdaging is dat jij meeschept. Dat je een schepper mag zijn. Ja, en daarom noemen wij het leven dan ook het leven als kunstwerk. Eigenlijk is ieder mens een uitdaging van de evolutie. Ja, dat is het. Heel belangrijk. Mm-hmm. Hier hebben we eigenlijk geprobeerd om alles, alle facetten die wij, zeg maar, die echt typisch Huub zijn, typisch Adelheid, hè, zoals we elkaar ontmoeten en een leven lang samen hebben gewerkt, bij elkaar gebracht. Dus je ziet hier architectuur, tuinarchitectuur, beelden, filosofie, een leven lang. En dat is eigenlijk wat we hier geprobeerd hebben samen te brengen in een, ja... Wat ze op het Duits zeggen, een gezamtkunstwerk. Het is echt een gezamtkunstwerk geworden. Dat maakt natuurlijk dat overal beelden staan. Dat vinden wij dus heerlijk, want anders zou niemand dat zien. Want meestal zijn wij gesloten. Wij gaan maar af en toe één keer in een paar jaar gaan wij, openen wij de poorten, volgend jaar dus. Maar dat gebeurt niet zoveel, want wij werken hier gewoon. We hebben echt heel bewust er naartoe gewerkt dat we hopen dat de Tempelhof na ons ook zo blijft. Als inspiratieplek voor de nieuwe mens, voor de grote transformatie eigenlijk. Dat is eigenlijk wat wij hopen dat dit doet. Wij geloven erin dat in de toekomst de mensheid toch naar een harmonie, een grotere harmonie. En dit is eigenlijk... Het resultaat van een leven lang van twee mensen, hoe die elkaar inspireren. Maar wat wij elkaar inspireren is vanuit het gevoel dat wij deel zijn van de mensheid. Dus wat met ons is gebeurd, dat is, gaat ieder mens aan. We hebben dan ook gezocht samen om een universele beeldtaal te ontwikkelen. Waarin mensen juist op de wereld elkaar... Dus vooral herkennen als behorend bij elkaar. Dus wij zijn vooral zijn we aan het zoeken gegaan om een beeldtaal die verbindend is. Ja. Dus, en universeel. En daarom zijn onze projecten, dat zijn ook conceptueel, zijn dat wereldprojecten. Die hebben te maken met de toekomst van de mensheid. En het grote verlangen, het utopische verlangen naar een vreedzame, harmonieuze wereld. Ja, dat onderschrijf ik helemaal. Ja, dat is de grote drive. Nou. Wij waren geen hippies. Nee. Maar wij leefden wel heel vrij, heel onbevangen. Dus wij waren eigenlijk, wij voelden ons helemaal geen hippies, maar wij waren... We leefden er wel een beetje. Ja, wij leefden wel als hele vrije mensen, ja. In een vrije wereld. Maar we dronken niet en we rookten niet, we bloden niet, we gebruikten geen drugs. Nee, zo happy, ik heb het nooit zo gevoeld. Jij ook niet echt, hè? Als een hippie werk. Nee. We waren maar natuurlijk wel echt van de tijd. Wel de geest van de tijd. De geest van de tijd. En ik moet zeggen dat ik het ook altijd heel leuk heb. We hebben wel met hippie-achtigen gewerkt, want er was licht en geluid en we waren helemaal niet technisch. Dus dat waren allemaal jonge mensen, nog jonger dan wij, die kwamen dus op het kasteel logeren en die... werkte aan dat soort zaken. Dus je had daar wel... het was wel in het tijdsbeeld. Ja, en ja. Ook zo'n reizend environment, dat is eigenlijk... Ja, nu heb je festivals, maar dat is veel meer eigenlijk op de muziek geïnspireerd als op de beelden. Terwijl hier was het beeld eigenlijk wat uitnodigde tot lief zijn en spelen. En, ja. En dat was wel des hippies. Ik denk dat ik het anders
zou zeggen, zou formuleren. Wat wij hebben gekozen na Basel 81, daar hadden we toen een one-man show. En daar verkochten we ook aan Lyon een beeld, een prachtig groot beeld. Wij zagen dat eigenlijk gebeuren en vonden dat vreselijk. Die hele kunstbeurs met alles wat daarbij hoorde, dat had voor ons niets te maken van dat wat wij, waar wij als kunstenaars van droomden. Namelijk iets puurs, iets eerlijks, iets zuivers. En toen hebben we eigenlijk besloten... We zagen hoe de economie, eigenlijk het helemaal de kunstwereld beheerste. Het was geld geworden. Ja. En dat stond ons zo tegen dat wij zeiden, dat is niet de wereld waar wij bij willen zijn. Ja. En toen, maar dan komt de vraag van, en hoe wil je je werk dan neerzetten? En toen hebben wij samen gezegd, dan gaan we van onze huizen, onze woonplekken, gaan we iets heel bijzonders maken. En dat hebben we ook gedaan. En dat is wat je hier ziet. En ook bij het vorige huis was heel bijzonder. Dus, en daar komen de mensen van overal vandaan. Margaret Lowe, een van onze grootste Duitse verzamelaars, die kwamen altijd bij ons thuis. En zo zijn er velen. En nu helemaal, want nu is het de wereld van het internet. Iedereen kijkt je website. Dat is eigenlijk zo'n beetje vanaf 2000 hadden we die website. En dat werkt heel internationaal, heel gemakkelijk. Maar daarvoor was dat ook al. Maar verder, wij hebben ons nooit regionale kunstenaars gevoeld, maar mondiale kunstenaars. Ja. Wij waren met de wereld bezig. Onze projecten bijvoorbeeld... The Unifying Spiritual Field of the World. Nou, dat was een direct waar wij onze ideeën over de mens en de vormgeving van ons mens zijn en betekenisgeving wereldwijd hebben uitgezaaid. Nou, de Spiritual Garden. Dan heb je de Spiritual Garden, waarin wij de 5 wereldreligies verbeeld hebben. En dan als groei naar een 6e wereldreligie, namelijk voorbij de religies, naar wat ons als mensen op de aarde verbindt. Dus dat is de tuin van de universele spiritualiteit. Hè? En het is zo mooi dat de Dalai Lama vorig jaar een prachtig boek geschreven heeft. Beyond Religions. Ja. Nou, dat waren wij al 30 jaar geleden. Ja. En dan heb je de metafysische tuin. Dat is eigenlijk gemaakt voor de Bundesgartenschau in Frankfurt. In Frankfurt. Dus wat dat betreft, en we hebben ook altijd werken gehad hier op grote exposities als een soort uitstapjes van hier, zeggen we maar. Dus dat was de Bundesgartenschau ook. En dit soort zaken. Maar verder, voor ons werkt het heel erg goed. Mensen komen met groepen hier of op aanvraag om werk te kopen of kennis te nemen van... En dan meestal werk te kopen. Anders konden we hier ook niet zitten. Dat is heel simpel, want dan is het heel gauw afgelopen als er niks binnenkomt. We zijn er niet op uit om in de glamourwereld als kunstenaar. Daarom zei ik straks, eigenlijk misschien noemen wij ons ook niet kunstenaars. Wij zijn eigenlijk meer bevlogen mensen die op zoek zijn van naar betekenisgeving. En hoe kun je daar de wereld mee inspireren? En daar zijn eigenlijk de projecten op. Dus ik denk dat wij veel bekender zijn als jij misschien denkt. Want wij kunnen nergens komen of bellen. En dan roepen ze van, oh ja, nee, is prima. Dus wat dat betreft gaan de poorten wel open. Dat was heel vroeger natuurlijk niet zo. Dat is ook een heel groeiproces. Maar wat dat betreft mogen we daar toch bepaald niet over klagen. Het wonderlijke is dat waar we ook komen, ja, als mensen deze sieraden zien, dan weten ze het allemaal. Dan worden we daarop aangesproken. Dan zeggen ze, oh, dat is werk van Huub en Adelheid Kortekaas. Dan weten ze niet dat wij dat zijn, maar dan herkennen ze het. Dus het ongemerkt is toch in de loop van die 50 jaar, zijn we wel... voor een heel grote groep van mensen een begrip geworden.
Maar niet een geldbegrip. En maar, dat is ook niet onze intentie. Wij hebben niks met geld. We hebben ons eigenlijk helemaal vrij van de kunst zien. Vanaf toen, wat Alice zei, vanaf Basel. Hebben we ons helemaal vrij bewogen van de kunst zien. En zijn we helemaal onze eigen en doen ook helemaal geen moeite om daar in te komen. Bij te horen. Ja, Villard. Ik denk wel dat dat zo werkt. Alleen dan is het niet door ons gepromoot in de zin zoals Jef Koens dat doet, om beroemd te worden. Maar meer om een inspiratie ten goede in de wereld neer te zetten. En dat is wat wij wel heel graag willen uitdragen. Want anders missen we de boot natuurlijk. Maar dat moet zijn eigen weg gaan. Dat kan je niet door... We zijn bij kunstenaars met een missie. Ja. Dat wat, nou, we willen onze ontdekkingstocht in het leven willen we graag delen met de wereld. Daar komt het eigenlijk op neer. Je wil dat heel graag delen. Dus we zouden eigenlijk de hele wereld dat willen uitnodigen. Kom naar de Tempelhof, het is hier prachtig. En leer wat naar jezelf, anders naar jezelf te kijken. Zoals Reinier Maria Rilke zo mooi treffend schreef bij Walter Laurens Brigge. Als hij het werk van Rodin ziet, dat hij zegt, ik moest mijn leven änderen. Nou, dat zouden wij, die inspiratie zouden wij graag in de wereld willen geven. Ja, ja. Zijn eigen verantwoordelijkheid, maar daar ook over nadenkt. Dat je niet alleen maar voor het geld gaat en over lijken loopt. Hè? En vooral dat hij ziet dat hij eigenlijk een bloem is. Ja. Je bent eigenlijk iets heel moois. Je bent iets heel moois. Laat je nou toch niet te pakken nemen door onze maatschappij. Om alleen maar voor het geld te gaan. Ja. En, ontdek. Er mag best geld verdiend worden. Ja. Dat is het maar ontdek jezelf opnieuw. Vind jezelf opnieuw uit. En zie hoe je eigenlijk deel bent van die fantastische schepping. En waar kansen liggen voor de toekomst in de wereld als wij elkaar juist vanuit een wanneer we elkaar weer als mensen gaan zien en inderdaad wat Arlid zegt ook de verantwoordelijkheid voelt dat je verantwoordelijk bent voor elkaar om samen een betere wereld te scheppen. En het leuke is dat je toch merkt dat ook al lezen we eigenlijk alleen maar ellende in de kranten, want dat vind ik eigenlijk. Als je er eigenlijk over hebt, dan denk je, ja, de wereld is nu een puinhoop. En toch geloof ik dat uit die puinhopen iets nieuws groeit. En je merkt ook, bijvoorbeeld, er worden geregeld hier gezelschappen die hier boeken, om geïnspireerd te worden door iets heel anders. Om even de stilte, de balans te voelen in het leven. En dan denk ik, ja, dat wijst er toch op dat die groep groeiend is. Als wij volgend jaar onze deuren open doen, poorten, dan durf ik om te verwedden dat er in een paar weekenden tijd duizenden mensen komen. En ja, dus dat is toch iets, mensen gaan hier niet kijken als ze er helemaal niks meer hebben. Want je kunt zoveel mooie huizen gaan kijken en dus daar moet je toch heel bewust voor kiezen. En dan denk ik, dat zijn toch wel... Daarin zie je toch dat er heel veel mensen op zoek zijn. Hè, van hoe kan ik die wereld toch anders beleven? Want die toch onvrede hebben met hun huidige maatschappelijke beeld. En daar bijvoorbeeld ook op stuk lopen. En ja, dus op zoek zijn naar misschien een andere vorm van religie. Naar misschien meer zingeving in hun leven. En voor een stuk beantwoorden wij daarin, hoop ik. Toch? Ja.